Ik ben Hans Buitenweg, lijsttrekker van GroenLinks. Nou, wat we de afgelopen tijd hebben gemerkt is dat Almelo, vooral het college ook, alles met duurzaamheid en de hele energietransitie heeft laten liggen. Daar is veel te weinig aan gebeurd. Dus de aankomende 4 jaar gaan we daar volop inzetten dat er dus meer gebeurt met zonnepanelen, dat we windmolens gaan neerzetten. Dat we ons gaan richten op elektrisch rijden, veel meer dan in het verleden. Ook het wagenpark van de gemeente wordt elektrisch. Mijn naam is Albert Holteman. Ik sta op plek 3 van de lijst voor GroenLinks. Natuurlijk moet er de komende 4 jaar meer aandacht en tijd zijn voor mensen die zorg nodig hebben en dat niet kunnen betalen. Dan praat je ook over huishoudelijke hulp. Natuurlijk moet er meer aandacht zijn voor biodiversiteit. En natuurlijk moet er zeker geen megastal komen in het Noordgebied van Almelo, of waar dan ook in Almelo. Natuurlijk moet er een ontmoetingsplek zijn voor mensen in alle buurten, wijken in Almelo. Maar wat er vooral moet gebeuren de komende 4 jaar is dat de gemeenteraad weer een gerespecteerd orgaan wordt. Niet geteisterd door alle afsplitsingen die er de afgelopen 4 jaar zijn geweest. Van de PvdA die op alle mogelijke manieren uiteenvalt en naar de VVD overloopt enzovoort enzovoort. Maar er moet weer een gerespecteerd orgaan komen zodanig dat er in ieder geval niet de verleiding is dat mensen op de PVV gaan stemmen. Mijn naam is Alfer Ekiskuyu, nummer 2 op lijst van GroenLinks. Armoede zal gedaald zijn. De instanties die er invloed op hebben, zoals wijkteams, sociale verzekeringsbank, stadsbank, moeten efficiënter gaan werken. Dus de communicatie onderling moet beter, communicatie naar de burger toe moet duidelijker zijn. Wachttijden zijn nu 2 tot 3 maanden, dat moet korter. Deze mensen komen ook in aanmerking voor een persoonlijke lening, maar die rentepercentage is 10,9%. Dat moet terug naar 2,5% zoals ook in andere gemeentes. Daarnaast zijn we voor het invoeren van de basisinkomen. Dat betekent ongeacht wie je bent, kun je de huur betalen. En als derde punt, werkgelegenheid. We willen in de komende 4 jaar, wanneer er banen worden gecreëerd, de burger van Almelo meer betrekken daarbij.